dat? Dat is dus slecht ijs. Dus het raadselachtige voor ons was vanmorgen dat het donkere ijs, wat dus beter kernijs lijkt, blijkt dus veel zwakker te zijn dan dit witte ijs. En hoe komt het nou? Dat hebben we ons maar Zweden uitgelegd, weet jij hem nog? Het is zo. Hier besplintert het en iets ernaast op Hier het zitten alle ijskristallen los. Ja. En hier zitten ze nog vast. En blijkbaar is dit meer ondoordringbaar, deze laag. Dit witte, dat is heel raar, want het lijkt juist alsof het door dat witte wel meer doordrongen is. Dus het blijft voor ons ingewikkeld. In ieder geval, perfect is de donkere plekken vermijden. Stukken zoals dit, die wat witter zijn of met water erop, die kunnen we nog prima rijden.